John, als jij kijkt naar jouw verleden als BPM-specialist, wat je vroeger natuurlijk ook was en nu natuurlijk nog steeds. Hoe zou je dingen uit het verleden anders aanpakken als je kijkt naar wat we nu kunnen met process mining? Bart, leuk. Wat ik natuurlijk jarenlang heb gedaan met klanten in kamers gezeten, hele groepen mensen bij elkaar. Daar brown paper sessies heb georganiseerd. Hele discussies met mensen hebben gehad van joh, het proces loopt zo, het proces loopt zo. Dat uitwerken en dan teruggaan naar de mensen en zeggen ja, maar zo werkt het proces niet, zegt iemand anders. Nou ja, dan moet daar uiteindelijk iemand binnen een organisatie een klap op geven. Vaak de proceseigenaar, de hoogste in rang, die zegt veel, nee, zo loopt het. Ja, en weet je eigenlijk wel in van binnen, ja, we roepen het wel zo. 9 van de 10 keer loopt het zo, maar in feitelijk niet. Zeg maar, hè. Dan neem je niet eens de uitzonderingen. Dan heb je het altijd, wat zijn de uitzonderingen? Dan probeer je ook altijd als consultant mee te nemen wat het is. Maar ja, dat is altijd maar een gevoel van een organisatie. Met de nieuwe technologie van process mining, zou ik in plaats van met die brown paper sessie, wil ik nu organisaties meenemen van jongens, dat gaan we niet meer doen. We gaan die tijd gewoon besparen. We gaan process mining neerzetten bij jullie. We laten het systeem een maandje stampen en we hebben alle gegevens hebben we boven tafel. En dit is hoe je proces loopt. Je kunt er wel vinden, maar zo werken we daadwerkelijk. Zo hebben we de afgelopen maand gewerkt. En dan ga je het veel meer hebben over hoe gaan we dit dan verbeteren. Want zo werken we al, hebben we ook in kaart. En hoe gaan we dat verbeteren? Ja, mooi. En wat ik dan nog gaaf vind, als ik nog even mag aanvullen, je zegt van zo gaan we verbeteren. En ja, met process mining kun je in sommige aspecten ook gewoon op de knop drukken en dan heb je die verbeteringen bij wijze van spreken al doorgevoerd. Want dan maakt hij automatisch een bot die al een taak verder kan automatiseren en dan heb je die stap al gezet. Dat vind ik ook heel gaaf. Ja, maar heb je natuurlijk wel dan heb je hem in de process mining omgeving, heb je hem dan. Dan moet je hem natuurlijk nog wel implementeren. Hè? Dus dan heb je het scenario uitgewerkt van dit zou een mogelijk verbeterd proces kunnen zijn, die je dan nog wel moet gaan implementeren bij de. Ja, maar de tool heb je dan al en die hoef je alleen maar in de praktijk dan in te voeren.